Ben je echt geïnteresseerd in politiek, dan zal je je breed moeten oriënteren. Blijf niet in een filterbubbel hangen waarin je vooral je eigen mening bevestigd krijgt. Dan leer je niks en je kan nu helemaal geen geloofwaardige discussie voeren als je je niet verdiept in de argumenten van je tegenstanders. Daarom bespreek ik vaak controversiële onderwerpen, zoals waarom stemmen mensen op de PVV van Geert Wilders. Bij de zoektocht op internet naar andere meningen kom ik vaak mensen tegen die zich openlijk afvragen waarom anderen op de PVV stemmen. Waarom stemmen ze op racisten, roepen ze. In hun ogen hebben ze de feiten aan hun kant en is het onmogelijk om er anders over te denken. Ik wil wel aandacht geven aan andere opvattingen. Dit betekent niet dat ik een PVV'er ben. Dit is geen stemadvies. Ik geef 10 verklaringen waarom ik denk dat mensen op de PVV stemmen. 1. Kleine overheid. De PVV wil een kleine overheid. Ze willen de eindeloze betutteling, bureaucratie en ambtenarij stoppen. De nadruk ligt op individuele verantwoordelijkheid en het terugdraaien van foutbeslissingen van tegenstanders. De andere bekende partijen, VVD, CDA, PvdA en D66, willen juist een grote overheid. De overheid moet alles bepalen in je leven. Dit is het klassieke verschil tussen links en rechts. Het klassieke verschil tussen socialisten en liberalen. Het bestaat al de hele mensheid en we hebben daar nog geen oplossing voor gevonden. Het is dus niet zo vreemd dat mensen ook rechts stemmen. 2. Europese Unie. De PVV wil uit de Europese Unie stappen. De EU is een soort van superstaat, één grote overheid voor heel Europa, dus per definitie een links systeem. De PVV wil de soevereiniteit terugbrengen in Nederland, baas in eigen land. Vrijwel alle andere partijen zijn echter eurofielen. Zij willen juist dat alle macht naar Brussel gaat. Maak niet de denkfout dat Europa gelijk staat aan handel drijven. De economische samenwerking was de EEG, die is in 1993 afgeschaft. Waar we het hier over hebben is de EU, de politieke unie, die vooral links georiënteerd is. 3. Staatsschuld. VVD, CDA, PvdA en D66 zijn al meer dan 40 jaar continu aan de macht. Het resultaat? Bijna 500 miljard aan schulden. Dat is het belangrijkste feit wat relevant is. Door die enorme schuld worden de belastingen keer op keer verhoogd en komen heel veel mensen in de problemen. De PVV wil dit terugdraaien. 4. Minder verspillen. Al tientallen jaren spreken de andere partijen over bezuinigen. Maar waar bezuinigen ze dan op? Zorg, onderwijs, pensioenen. De PVV wil niet bezuinigen, maar minder verspillen. Ontwikkelingshulp, massa-immigratie, Europa, fraude en corruptie. Allemaal posten waaraan we jaarlijks tientallen miljarden kwijt zijn. 5. Duidelijkheid. Als je wel eens politieke debatten volgt in de Tweede Kamer, dan moet je hebben opgemerkt dat het vaak gaat over onzinnige details. Vaak wordt daarmee het probleem niet eens opgelost. Voor veel mensen is daarom het duidelijke verhaal van Wilders een verademing. Gewoon duidelijk zeggen waar het op staat en met oplossingen komen. Dan kan je het er niet mee eens zijn, maar hij biedt wel oplossingen. Het is daarom niet zo vreemd dat veel hoogopgeleiden op de PVV stemmen. 6. Democratie. Vaak wordt er gezegd dat je beter niet op de PVV kan stemmen omdat ze toch nooit kunnen regeren. Onzin. Van de 28 partijen die meedoen, zullen er 20 nooit in aanmerking komen voor regeringsdeelname. Maar niet alles draait om regeren. We hebben een parlementaire democratie. Invloed en lobbygroepen zijn net zo belangrijk, of misschien wel belangrijker. Bovendien is de PVV een test voor de democratie. Als de democratie namelijk alleen maar toestaat dat er linkse regeringen komen, dan heeft het systeem zichzelf gedisqualificeerd. 7. Massa-immigratie. Terwijl de VVD, CDA, PvdA en D66 de afgelopen 40 jaar aan het regeren waren, is het aantal allochtonen toegenomen tot bijna 4 miljoen, met alle gevolgen van dien. Criminaliteit, terreur en het verdwijnen van onze cultuur, dat zijn objectieve feiten. De PVV wil dat terugdraaien. Je kan dan wel roepen dat het onrealistisch is, maar dat heb je ook niet geroepen toen al die ellende hier werd gebracht. 8. Alles discriminatie. Het moet je zijn opgevallen. Met uitzondering van de PVV lopen alle grote bekende partijen continu de racismekaart te trekken. Alles is discriminatie, van Zwarte Piet tot negerzoenen. Hoe kan je dit soort mensen ooit nog serieus nemen? 9. Onfatsoenlijk. Tegenstanders van de PVV redeneren vaak simpel. PVV'ers zijn racisten en zij zijn eerlijk en fatsoenlijk. Ik heb al vaker gezegd dat zeggen dat je eerlijk bent niet betekent dat je daadwerkelijk eerlijk bent. PVV'ers hebben hun buik vol van mensen die roepen dat ze eerlijk zijn, maar zich in de praktijk als extremisten gedragen. Stemmen op de PVV is niet zomaar een proteststem. Ze maken zich echt zorgen over normen en waarden, maar dan niet de normen en waarden van schijnheilen en hypocrieten. Besef dat veel mensen niet voor de PVV stemmen, maar tegen hun onfatsoenlijke tegenstanders. 10. Puinhoop. Bedenk een willekeurig onderwerp en zoek dat op in de actualiteit. Als je een krantenbericht tegenkomt uit de periode waarin de middenpartijen aan het regeren waren, dan zal je zien dat er altijd een puinzooi is. Of het dan gaat over onderwijs, zorg, veiligheid of privacy, overal is het een puinzooi. Alles gaat verkeerd. Overal zie je fraude en corruptie.
Veel mensen stemmen daarom PVV omdat ze het gewoon zat zijn. Inmiddels zijn er tussen de 1 en 2 miljoen PVV'ers. Het is ongeloofwaardig om al deze mensen weg te zetten als racisten. Ook het beeld van de teleurgestelde kiezer die eigenlijk een hekel heeft aan Wilders, maar uit angst racistisch stemt, klopt niet. Mensen hebben meer dan genoeg redenen om PVV te stemmen en ze doen dat met overtuiging, dus maak je borst maar nat. Je hebt slechts 2 mogelijkheden. Of je gaat door met uitsluiten, maar dat betekent ook dat je de democratie diskwalificeert en uiteindelijk aanstuurt op oorlog, of je gaat het debat aan op basis van de inhoud. Maar dat blijkt voor veel tegenstanders makkelijker gezegd dan gedaan.